Raymond Labat uitnodigen. Hij is voorzitter van MAAP. Nou, ik denk een heel bekend gezicht voor heel veel mensen. Raymond, je gaat ons iets vertellen over de geschiedenis van de Antillen en over de staatkundige ontwikkelingen. Ga je gang. Politicus, John, heel fijn dat je er bent vanmiddag. Heel fijn dat je aan tafel wil komen zitten. We zijn nog in afwachting van mevrouw Kroes. Die baant zich een weg door de Ajax-fans hierheen. Dus die komt eraan. Meneer Osippa is de gast. Die zal hier en daar een vraag kunnen beantwoorden. We gaan toch even kijken of dat mensen van een van de openbare lichamen. Zo heet het. Is iemand uit Bonaire vanmiddag? Of uit Saba? Of waar zit staan? Allemaal Curaçao? Aruba? Aruba? Curaçao? U bent van Bonaire? Aruba, Bonaire. Ja, er kan meerdere eilanden zijn. Aruba, Bonaire, ik kom daar van. Aruba, oké. Sint Maarten. Geweldig. Dat is de bovenste eilanden. Maarten, oké. Nou, we moeten even op Sint Maarten. Goed, nou, ik wil ten eerste even van u weten. Wie heeft op dit moment een vraag of aan meneer Labat of aan meneer Labat? Een vraag in het, ja. Ja, ik kom er goed. En er zijn hier trouwens ook twee dames aan de zijkant met microfoons. Als u een vraag wilt stellen, dit nog en dan kom ik terug. Oké, nou meneer Osippa, dit moet u als muziek in de oren klinken, waarbij ik dan dus wel de communicatie bruggen. Want ik denk dat weinig mensen weten wat Adelina net heeft uitgelegd. Weinig mensen in Nederland weten wat zij nu heeft uitgelegd, denk ik. Oh ja, dat klopt, maar het is toch minstens al gezegd. We moeten inderdaad meer informatie zorgen. Ja, gaat uw gang. We hebben het steeds over emigreren, teruggaan en huisvesting en dat alles. Ik zeg maar, ik wil weten wat voor rechten hebben wij eigenlijk als we daar komen. In het begin, als je je bent Nederlander, mocht je niet op Curaçao blijven, dan mocht je dan een bepaalde periode blijven en dan moest je weer weggaan. Ik zeg maar, nu is het, we hebben de best, we hebben alles. Wij zijn, deze generatie heeft hier kinderen, kleinkinderen. Ik ben op Curaçao geboren, mijn dochter is hier geboren. Maar als ze naar Curaçao gaat, dan het eerste wat ze me vragen van hoe lang blijft uw kind? En ik zeg, ja, het is mijn kind, ik kan niet weggaan of mijn kind alleen laten gaan na 3 weken. Dus wat voor rechten hebben wij nu, als in Nederland wonende, op Curaçao en de BES-eilanden? Mogen wij zomaar daar gaan? Ja. Wij zijn Nederlander, mogen wij daar Ja. gewoon gaan vestigen? Ja, dat is een hele goede vraag, die eigenlijk door Binnenlandse Zaken beantwoord zou moeten worden. Die schittert door afwezigheid, maar misschien dat meneer Labat er iets over kan zeggen. Kijk, als u ik praat nu voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Als u op een van de eilanden geboren bent, dan heeft u kunnen ze u geen enkel recht ontnemen. U heeft alle rechten om zich daar te vestigen. En de eerstgeboren generatie na u, uw kinderen, als u op Curaçao, u of uw man, een van de ouders geboren is op een van de eilanden, dan, mijn kinderen zijn ook, één is hier geboren, één is in Brussel geboren, die hebben het recht om daar te vestigen. De mensen die een Nederlands paspoort hebben en in Europa geboren zijn en zich daar willen vestigen, laten we niet vergeten dat die wet hebben wij niet gemaakt. Hè? Die wet die is gemaakt door Nederland zelf. En ik ben een voorstander van dat het niet zomaar vrijgegeven wordt. Want ik bedoel, mensen die hier wonen, ik kan me niet gaan vestigen op Texel en Vlieland en Ameland. Je moet een economische binding hebben met het land, met het eiland, om daar naartoe te gaan. Anders kan niemand meer, wat er nu op Bonaire dreigt te gebeuren, niemand meer land en niemand meer een huis kan betalen. Ja. De wetgeving is tot stand gekomen, Ja. even ter aanvulling van de heer Abad. De wetgeving, Labat, sorry. Ja, we hebben Edwin Abad, onze volmachtig minister van Aruba, en we hebben de heer Labat. De wetgeving is tot stand gekomen in samenspraak met de politici van de eilanden zelf. Even ter verheldering, en verduidelijking, want soms denken we dat Nederland zomaar zelf de wetten heeft gemaakt en ze heeft geïmplementeerd en heeft opgedrongen. Maar ik kan in de 7,5, 8 jaar dat ik in de Kamer heb gezeten, heb ik gezien
dat er verschillende malen tijdens onze tripartie-overleggen of onze overleggen, dat de Antilliaanse politici van toen en de Arubaanse politici zelf aan ons vroegen om de wetgeving in godsnaam te veranderen, omdat het anders een free-for-all zou worden. Ja. En ook voor de BES-eilanden is er toen gezegd, is het niet makkelijker om te zorgen dat het in ieder geval voor de 6 eilanden wat makkelijker zou zijn. Toen zei Aruba, ja, maar de Curaçao kan zich niet zomaar vestigen op Aruba. Hij heeft een werkvergunning nodig. En toen begonnen de mensen van Curaçao werden toen boata, zien ik ooit daarbij. En zo vervolgens kreeg je dus een hele cacophonie. Ik zeg het maar zoals het is. Toen kreeg je een hele cacophonie. En toen zeiden die mensen van Sint Maarten, yeah, we have too many people from Curaçao up here ready. En we hebben al te veel mensen van Curaçao hier op Sint Maarten. En vervolgens kreeg je dat wij als wetgevers in de Kamer gedwongen werden om natuurlijk ook wel dat mee te nemen in de behandeling van de wetgeving. En dan vervolgens werd er gezegd, ja, Nederland heeft dat bepaald. Nederland heeft helemaal niks bepaald. Nee, maar ik wil het toch even zeggen. Nee, we dat is zijn heel goed. gezamenlijk zijn we daar verantwoordelijk voor. Maar Laten we de dingen gewoon zeggen zoals het is. Ja, maar concreet op Bonaire bijvoorbeeld is er inderdaad wel een debat in de Kamer over... kunnen Nederlanders zich daar eindeloos vrij blijven vestigen en huizen kopen? Precies, maar men heeft de wetgeving ook zo gemaakt dat ook de mensen van de andere eilanden zich niet zomaar konden gaan vestigen op de Bonaires en de Stages en Saba, omdat men bang was, niet alleen maar voor de Europese Nederlanders, maar ook voor de mensen van de andere eilanden die zouden kunnen komen genieten. Ja. Punt 3, als punt slot. 3, en dan gaan we naar Colin. Punt 3, wat we wel hebben gezien, vervolgens is er een soort balans opgemaakt over het hele gebeuren van de schuldsanering. Heeft toen Bonaire, dus daar hebben gezegd, wij willen de toerisme, de eilanden zijn gebaat bij een goed lopend toerisme. Wij stappen over tot de dollarisatie. Die discussie heeft de afgelopen week, ook op Curaçao, was het natuurlijk ook op een gegeven moment een hele toestand met de presentatie van de heer Trump, ja of nee. De dollarisatie is ingevoerd. En vervolgens weet iedereen hoe en wat? de betaalmiddel, de Antilliaanse gulden is afgeschaft per 1 januari op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En de dollar is ingevoerd. Men heeft toen beloofd, de vorige regering in name van Ang Bijleveld heeft toen beloofd dat in ieder geval de kosten, het levensonderhoud niet zal stijgen. Wat schetst onze verbazing? Ik heb er toen voor gewaarschuwd. Ik zeg, het bestaat niet dat je een dollarisatie gaat invoeren in het debat in de Kamer. Want we hebben dat ook gezien bij de introductie van de euro in Nederland. Dus het leven op Bonaire is duurder geworden. En op Saba en op alles, het is nu, wat is er geworden? Het is alles wat 1 gulden was, is eigenlijk 1 dollar geworden. Nou, kom maar vertellen. Als je uitkering hetzelfde is gebleven met een kleine marginale stijging, maar alles is opeens 1 dollar geworden in plaats van 1 gulden. Nou, in principe was 1 dollar was 1 gulden 75, 1 gulden 79. Nou, count your blessings. Dus het leven is nog niet zoveel beter geworden voor de kambessers. Het is dus duurder geworden. Terwijl de pensioenen niet stijgen. Dat betekent dat voor de verkiezingen van maart, 2 maart op de eilanden, dat ik vind dat deze discussie wel een rol zou moeten spelen. Want dat betekent dat de mensen nu dat zouden moeten agenderen. Ja. Ik heb het niet gevolgd, ik ben geen vertegenwoordiger van Binnenlandse Zaken. Maar het is natuurlijk wel iets wat als ik in die positie zou zijn, ik er natuurlijk wel op de agenda zetten. Oké, dankjewel. Ik heb een volgende vraag, waarschijnlijk aan beide heren. Adelina had het ook net gezegd. Er wordt heel vaak gezegd zo van, bijna niemand weet waar ze aan toe zijn. De ambtenaren weten ook niet waar ze aan toe zijn. We moeten patiëntie hebben. Maar dan is mijn vraag eigenlijk, waarom is dan ooit die 10-10-10 ooit ingevoerd dan? Misschien hadden we beter moeten wachten tot 2020. Maar mijn vraag is dan, waarom, dus je zou bijna verwachten dat als je iets invoert, dat we dus daarna ook alle informatie krijgen. Maar nu horen we alleen maar, zeg maar, heb geduld,
dit, dat, we zijn er nog niet uit, we weten nog niet wat het moet gebeuren, misschien moet het nog 5 jaar duren. Waarom is die 10-10-10 Nee, ooit Oké, ingevoerd? oké. Nee, Maar er ik is wil- een- ik wil- maar er is heel- een referendum mag- geweest. Ja, mag ik Er heel is- even naar meneer ja, Osippa? om nee, dit- en dan, ik want sluit u u af. bent Er is een gedeputeerde. referendum. Eerst John en dan meneer Osippa. Goed, Er is, oké. er is een referendum geweest en het is toen heel duidelijk besloten en het is op een gegeven moment wou men gewoon van de toenmalige situatie af, omdat eigenlijk, niemand eigenlijk meer elkaar vertrouwde. En het volk heeft toen massaal eigenlijk op een gegeven moment besloten van, dit is de weg die we moesten gaan. Was het misschien te snel met de wijsheid van nu, is de vraag, hè? Ja, wat Mag is ik- de wijsheid van nu? De wijsheid van nu is Ik dat weet er... het niet. Ik denk dat als je het over 5 jaar zou doen, Ja. zal men toch wachten. Precies hetzelfde zijn. Het zal precies hetzelfde zal zich dan voordoen. Ja. Ik wil toch even, meneer Osippa, want ik weet u ook weg moet, de gelegenheid geven om hierop te reageren. Kijk, het blijft een moeilijk punt. En vooral op dit moment vorm ik wel deel van de regering op Curaçao. Maar onze partij, in dit geval De MFK? de MFK, of beter gezegd onze leider, de heer Gerrit Schotten, heeft altijd gezegd dat dit te snel gaat. Ja? Dat dit te snel gaat. Dat het te snel gaat. Dus de partijen die op dit moment aan de macht zijn, die toen nog de oppositie vormen, die hebben altijd daarvoor ook gewaarschuwd. Het is. Maar u zoals heeft het wel is geweest. ingestemd. U heeft ingestemd. Nee. We zaten samen in de politiek. Ik was ook Even in de wachten. politiek. Maar u Even heeft wachten. ingestemd. Maar het was Inderdaad. voorbereid door de Even wachten. vorige regering, is wat u Het is zegt. inderdaad zo geweest. Door Ik de ben PAR. zelf hier naartoe gekomen om in de ridderzaal de Precies. documenten te ondertekenen. Ja. Ja. Op dat moment moet je 2 dingen doen. Je kunt zeggen, kijk, alles was voorbereid. Ja? Ja. Ik was op de zaterdag beëdigd al gedeputeerde. Op de zondag zat ik al in de vliegtuig hier naartoe. Ja? Dus papa comprende ik. Kon ik erbij. Je kunt op dat moment zeggen, weet je wat, we torpederen het hele proces. Dat had gekund natuurlijk. Maar aan de andere kant moet je ook denken, het volk heeft gesproken. Er waren een aantal referenda. Dus ja, het is niet anders. Je moet riemen met de riemen die je hebt. Dus daarom is het zo gegaan zoals het is gegaan. Maar dat het te snel ging en dat het apparaat niet daarop voorbereid was, dat moet je ook beamen. Ja, Tanja, oké. Tanja, mag ik heel Ja, even meneer Labat. reageren? Wat senor Osippa zegt is volkomen gelijk. Laten we niet vergeten dat de datum in eerste instantie gepland stond op 2 juli 2007. Ja. Dat is En al het werd jaren iedere keer vooruitgeschoven. uitgesteld. Dus Ja. al zou je het over 5 jaar doen, Ja. je bent nooit klaar. Ja. Goed, deze mevrouw. Mijn naam is Lourdes Bekera, ik ben Riba meneer Josepa. Stil. U zegt, er was niks te doen. Dus als Curaçao aan het zinken is, laat Curaçao maar zinken dus. Want je zei net van, nou ja, er is niks aan te doen. Ik was al in het vliegtuig, en hier naartoe. Je kan ook weer zeggen van, ik ga niet. No. Ja, ik Sta ik denk ook nog niet dat u voor je dat zo locatie? bedoelt. Wacht. Laten we even wat aandacht. Even, meneer Sì. Osippa. Wacht, e lo che come pure explica ta, den tur humildade possível, ta, ku botin un certo processo andando, un processo di differente anni. No momento vou decidir, passou da tem petição, banguanta cos bloqueio, não passei, tá correndo? Pero, eu tenho que ter em conta que o povo a decidir, para o que está op het spel no momento. O povo bisa, tem algum referendum, que não que seguir cana, a trajetória que o acordo canati no momento ja? Dus ora nós binamando, lo que nós acita, é ponto não que sempre nós bisa estava te mester de, ja? Qual tá só para pôr tem estatuto, uma maneira que o cambia é rechtsorde back. Zit een punt. Outro ponto que nós sabemos só para criar providência para papel atrober para consensus rechtswetten. Outro ponto que nós sabemos, né? Ja? Esse é na nossa burba na ronde tafel conferência para ganhar e 2 pontos na ideia slot documento também. Ja? No momento que esse é associado, mas se esse não associado, então nós não firma. Esse a mim avisa para que nanda luister, passou. Oké, misabo, ela bisa mi
Ele bisa mi, ko ita klaka ba. Comprende? Anto abi se ansi si no Curaçao no hanya esena nos tabay cashback. Zie na, maar niemand bisa bagi, assim lá vai. Si nos no hanya e punto nai, nos tabay cashback. Anto die, weet je wat, waar is Ank? Zie lá vai. En daarbovenop, Ja. correct, wat de heer Rosippa aangeeft, en bovenop, er was toen ook de vrees dat als er verkiezingen zouden komen in Nederland, dat er een hele andere politieke wind zou gaan waaien. Wat ook is gebeurd uiteindelijk. Wat ook is gebeurd. En de schuldsanering, dat was een van de belangrijke punten om in ieder geval de eilanden een goede start te kunnen Dat het geven. door te krijgen, ja. En we moeten dat niet onderschatten. Ja. Dat is toen in alle convenanten en ook de hele discussie geweest in de Kamer. Om te zorgen om dat op een goede manier op te lossen. Die schuldsanering, dat is hard gebleken. Ja. En vervolgens hebben we dat natuurlijk dan ook kunnen waarmaken. Is dat ook gebeurd. Als dat nu was opgeschoven en dat zou nu gebeuren, denk ik niet dat die schuldsanering had weet ik plaats wel kunnen zeker vinden. van niet. Ik wil even nog naar deze meneer en dan naar die meneer, ja? John, een vraag dat ik jou wil stellen over de BES-eilanden. Ja. We hadden het net over informatie en dingen. Een van de belangrijke dingen er zijn... toen ik hier kwam was ik 18, ik ben nu 63. U bent Hè? Curaçaoenaar, Nee, hè? ik ben Curaçao. Curaçaoenaar. Maar vooral voor de BES-mensen. Wat is geregeld wat betreft hun pensioen, hun AOW? Wat ik daarmee bedoel is, je AOW-opbouw dat je hier hebt, kan je dan weer meenemen naar een van de BES-eilanden en het gewoon door laten opbouwen met de 2% op jaarbasis totdat je 65 Ja, bent. dat is een hele- Waarom? Want in de Tweede Kamer hebben ze gezegd, ja, hallo, de levensverwachtingen en onderhoud is anders. Dus de mensen daar krijgen een andersoortige Ja. AOW, terwijl ze dezelfde Nederlandse status zijn. EU-burger, want als het in de Raad van Europa gaat, dan winnen ze het nog. Hè, want dat is gebeurd met Guadeloupe. Ja. Hè? Het is wel een hele Wat is nou specialistische de vraag. vraag? Ja, nee. Ja, Want het is belangrijk. Ja, nee, het is een hele belangrijke vraag. Vele Nee, mensen het die is- nu het is een hele 60 goede is, vraag. die willen teruggaan, maar hun rechtszekerheid, dus Ja. die 5 jaar, is 10% van hun AOW. Dan blijven ze liever hier om het op te bouwen en daar te gaan. Ja. Wat wordt gedaan? En dat is ook de vraag waar onze geliefde minister Onderdijk, dit is wat we vragen aan hen. Nou, Kunnen ja. jullie ons vertellen in de voorbereidende, vooral de rechtspositie, Ja. het verschil van Nederlander, want het is vanaf 1634 is er een soort 3 soorten Nederlanders en er is maar Oké, één oké, Nederlander. Oké, meneer, uw vraag is helder. We gaan even kijken of John is een Leerdam de moeilijk- vraag over de BES Ja. kan beantwoorden. Ik ga proberen een flink bedrag overgemaakt naar de desbetreffende regeringen om te waarborgen dat die mensen die hun pensioenen moesten opbouwen, dat dat in een bepaalde schatkist zou worden bewaard. En wat is gebleken, zowel in Suriname als op de Nederlandse Antillen, is dat het geld door de desbetreffende regeringen eigenlijk opgemaakt. Nou, Pijnlijke het is opgemaakt. waarheid. Ja. En Het vervolgens... het is er niet meer. Het geld Het is er dus niet meer, waardoor er een AOW-gat is ontstaan. Er is toen een hele beweging ontstaan om de mensen, om zowel voor de Surinamers als de toenmalige Antillianen, tegenwoordig de Curaçaoenaars, de Arubaan enzovoorts, om te zorgen dat dat AOW-gat natuurlijk aangevuld zou kunnen worden. En vervolgens, de tweede stap is, om dat vanaf 10-10-10, dat ook nog eens een keer aan te vullen. Nederland is altijd een beetje huiverig geweest om te zeggen van, dat gaan we nog een keer doen. Die discussies zijn nog bezig. En er zijn verschillende, wat men in ieder geval heeft geregeld. Laat me eerst zeggen wat geregeld is. Wat geregeld is, want vroeger was het zo dat als je een AOW had of een AOW-gat had, kon je niet zomaar voor een langere periode naar het land van herkomst. Dat is in ieder geval nu geregeld door een motie Hamer met nog iemand. Mariette Hamer heeft die motie ingediend en nog met iemand anders en die motie is aangenomen, waardoor in ieder geval 6 maanden plus, als je opgeeft dat je voor een langere periode weg wil gaan,
dan wordt je AOW gewoon uitbetaald vanuit Nederland. Nu is het zo dat we in de volgende fase zitten en zou de nieuwe wetgeving in de Kamer moeten worden behandeld, maar ook in de staten van Curaçao en Aruba en Sint Maarten en voor de BES-eilanden. BES-eilanden valt eigenlijk gewoon onder de Nederlandse wetgeving dan. En dan moet er een regeling worden getroffen om te zorgen dat dat gat in ieder geval wordt bijgesprongen en hoe het dan wordt aangevuld voor de komende periode. Ja. Dus we zijn daar nog, de Kamer is daar nog niet uit volgens mij. Oké, John, dankjewel voor deze expertise. Ik geef alleen deze meneer nog het woord en dan gaan we afscheid nemen van meneer Osipa en naar Colin toe. Gaat u gang. Als u nog een hele dringende vraag heeft aan meneer Osipa, dan moet u die binnen nu in 2 minuten stellen. Maar eerst bent u. Nou, kwam mij heel goed aan. Omdat Ja. mijn vraag is een beetje ook naar... Wat is uw naam? Mijn naam is Norman House. Ja, gaat u gang. Mijn naam is Norman House. Ik heb een vraag voor meneer Osipa. Ik hoorde u net zeggen van... zeg maar in de contracten met Nederland, of de regering... Toen zei hij dat er is een optie. Als het nodig is, kunnen we de feiten terugdraaien. Nee? Nee. Is er niet zo gezegd? U doelt op of 10-10-10 erg vroeg is gekomen en of bedoelt u dat? Ja. Nee. Nou, dan heeft u... Maar wat wilt u graag weten? Nou, nee, ik wou alleen maar weten, omdat Ja? er wordt steeds gezegd over... Het wordt steeds gezegd over huisvestiging en we moeten oriënteren en zo. Maar ik wil ook nu, ik praat over gewoon Antillen nu, Antilliaanse politiek vragen. Wat doen ze voor de mensen om terug te gaan? Er wordt gezegd, je moet zelf kijken, je moet een werk zoeken, huisvesting. Maar de drempel wordt steeds hoger om iemand een huis te zoeken of te kopen op Curaçao. Het is bijna niet meer te betalen. Dus ik denk met al deze regeling, wij als Antillianen moeten heel duur voor betalen. Omdat het is bijna niet mogelijk. Ze zeggen je niet, je mag niet meer terug. Maar in feite wordt de lat zo hoog gezet dat je kan geen huis zoeken. Als je kijkt nu, al die vacatures die lopen op Curaçao. Alle wat de mensen vragen, wat je moet in huis hebben. Nou, het is bijna niet te doen, mensen. Dus moeten we dit accepteren, ja of nee? Meneer Osipa, ja, zou u daar nog iets over willen zeggen? Het is eigenlijk weer de vraag over de drempelverlagende, nou meneer zegt eigenlijk drempelverhogende. Een aantal dingen. Even aandacht graag mensen. Ja, gaat u gang. Als eerste terugdraaien van de situatie zoals het nu is. Dat heb ik niet gezegd, dat wil ik heel duidelijk hebben. Wat ik wel gezegd heb, is dat er bij de onderhandelingen, bij de lastonderhandelingen, hebben wij met de Nederlanders besproken, met Nederland en de andere partner, dat betekent Aruba en andere landen, hebben wij proberen het zover te krijgen dat in het slotdocument er een passage is dat inhoudt dat de rechtsorde, zoals dat in een statuut staat aangegeven, dat als de Curaçaose bevolking, dat er tenminste daarover gesproken zou kunnen worden. Daar gaat het om. Ja. Dus het gaat om een afspraak dat wij daarover zullen gaan praten. Ja? Dat is iets heel anders. Dit kan je alleen maar begrijpen als je weet hoe de politieke verhoudingen op Curaçao op dit moment zijn. Dus dat geef ik je heel even mee. Dus als je dat weet, dan weet je waarom dit zo belangrijk is geweest. Ja, maar het is wel heel cryptisch dit, denk ik. No, pero kijk, het is... Ik probeer niks cryptisch Nee, aan maar te geven. ik zeg maar, ik probeer is gewoon, ik probeer even Kijk, met weet je u wat mee het te is? gaan. Weet je wat het is? Kunnen we even, want het is ingewikkeld dit. Ja. Precies, dus we hebben het nu over gewoon het statuut. Ja. En het is net aangegeven, het statuut is een voor heel veel mensen onbekend document. En daarnaast, het is ook ingewikkeld om dat allemaal aan te geven en dat allemaal te begrijpen. Er is maar één professor, het is net aangegeven, één professor maar die zich daarmee bezighoudt, zoals volgens dan de heer Labat. Dus het punt is, dat heb ik proberen aan te geven. Ander punt, dat de drempel, dat de laad hoger wordt gelegd.
De regering probeert op dit moment alles aan te doen om juist de Huizen zijn levensstandaard... duur, banen zijn niet te krijgen. Nee, kijk. Om de levensstandaard het probleem te proberen te verlagen. Onze minister van Economie is zelf naar Colombia gegaan, naar Brazilië, om te kijken dat er eten goedkoper kan worden ingevoerd. Ja. Dus we zijn met ontzettend veel dingen bezig. Dus Paciencia zegt u eigenlijk. Misschien moet ik me nog een keer aansluiten wat die Ja. mevrouw heeft gezegd. Ja. Maar Ja, we proberen maar wel eraan te begrijpt werken. u begrijpt wel de zorg van de Maar er is Curaçao nog naar een- hier. Er is nog een ander punt, Die wat heel denkt belangrijk misschien, is. wat heeft het me allemaal opgeleverd? Kijk, dit is heel belangrijk, want er zegt dat de woningen daar heel duur is. Aha. Maar als je daar woont, of als je creatief bent, er zijn heel goedkope woningen te vinden. Maar je moet wel verder kijken dat je neus lang is. Nou, Nee, maar het gaat u om het principe. Nee. Voor Ja. starters, ik kan dit aangeven, voor starters die daar Ja. willen beginnen, rond de 80.000 gulden heb je een woning. Is dat niet 80.000 goedkoop? Antilliaanse guldens. Come on, 80 Ik weet het miljoen niet. voor kaas, wat denk je nou? Oké, dank u wel. Ja, gaan we naar Colin toe? Sint Maarten? Ik hoor iemand Sint Maarten zeggen. Sint Maarten. Ja. Ja, maar meneer Vogels is er helaas niet. De voormalig minister van Sint Maarten. Anders zouden we hem die vraag kunnen stellen. Ik wil graag dit deel afronden. Ik wil vast meneer Osippa bedanken. De gevolmachtigde minister van Curaçao. Ja. Wij gaan zo meteen naar de pauze toe. En dan gaan we daarna nog verder praten met een aantal mensen. Ik wil even aandacht vragen. Nee, want we zijn jullie zo meteen terug. Wel vast een applaus voor Raymond Labat en John Leerdam. Ik vond jullie zeer deskundig, heren. Over de AOW-vragen en de pensioenopbouw en de procenten. Dankjewel, John. Even ontspanning, even ademhalen. Oké. Colin, stel jezelf even voor. En we hebben jou natuurlijk wel gehoord al met een aantal vragen net. Maar wat ga je vanmiddag voor ons doen en met wie ga je dat doen? Nou, jullie horen al zijn geweldige klanken. Dit is een jongere die ik vandaag speciaal hiervoor heb gebracht. Marvin Scobar. Mijn naam is Colin Schorea. Ik zal het heel erg kort houden, want er zijn heel veel dingen gezegd. Ik was op Curaçao in mei 2009 en toen kreeg ik deze inspiratie. Jullie mogen knippen hoor. Niet klappen, maar knippen. Ja, juist. Marvin? Mi pueblo ta Hostina. Mi pueblo ta Ancra. Mara lastra cansa. Shonang mi pueblo ta Fada. Mi pueblo nang nanta zuur, marong skur, marong kla. Ting blanco, ting preto, ting hel, ting kora. Awel, bota pata sakutan ang turta, diskrimina. Mikaya nanta kibra, maltrata, suku, sing bida, sing luz. Awo deng mi aire nanditing stof di Sahara. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Awor tula guarda. Bota guarda que tu riba imagen de Jesus preto, den bomisa nang, tures den ku zwarte piet, tur ainda bingan tot asi church di botula. Mata di kong mi pueblo. Tana sonyo bos nang ta sinta, bos nano que mira, bos nang ta frustra. Mi pueblo ta, hostina ankra marra, lastra kang safada, nantahin nang marong skur, marong kla, blanco, hel, preto, yasta, cora.
Bosata, danke Dios mi lamang sita blow. Anto mi pisca, ainda também tá dushi. Mi solo tabria pa sombra. A mi y mi pueblo, nos está cansado. Mijn volk is razend, bedonderd, bekneveld, vernederd, gepijnigd. Het is genoeg, ze zijn het beu. Mijn volk is in puin, donkerbruin, lichtbruin, wit, zwart, geel. Elk één discrimineert. Mijn straten zijn kapot, verstopt, verduisterd. Geen leven, geen licht. In de lucht hangen stofdeeltjes van de Sahara. Ha ha ha, ha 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 ha. Tula, nog even geduld, wachtend op een zwart Jezusbeeld hangend in een kerk, terwijl Zwarte Piet jou nog elk jaar nog steeds te kijken zet? Hoe kan het nou, mijn volk? Hebben jullie geen pit, hebben jullie geen zin, hebben jullie geen oog, hebben jullie geen mond? Maar God zij dank, weet ik tenminste dat mijn zee nog mooi blauw is. Dat mijn vis nog steeds zout is. En mijn zon die straalt. Maar ondertussen zijn ik en mijn volk het gewoon beu. Mashadanki. En ook een geweldig applaus voor Marvin. Marvin Scobar, dames en heren. Dank heren, nou geweldig. Ik wil u uitnodigen voor een hapje en een drankje in de foyer. En we zien elkaar om 6:30 weer hier. Oké, goed. Nou, fijn dat u er nog bent. We gaan het komende, nou, laat ik zeggen, half uur, dit debat eigenlijk een beetje voortzetten. We doen het in ieder geval met een nieuwe dame aan tafel die er uren over gedaan heeft om hier te komen. Mag ik u voorstellen aan de directeur van het Aruba-huis, Desiree Kroes. Fijn dat u er bent, welkom. Dankjewel, dankjewel. Ja. Mevrouw Kroes, ik zou eigenlijk even met u willen beginnen. We hebben het wel al voor de pauze even gehad over Aruba. Er waren veel vragen over remigratie bijvoorbeeld. Hoe heeft Aruba dat aangepakt in die 25 jaar dat u land bent? Is er een informatieloket of zo waar mensen kunnen zijn? Oké, voordat ik begin met je beantwoorden van je vraag, wil ik toch even uitleggen waarom ik zo verschrikkelijk asociaal laat ben. Het heeft te maken met een eenhoorntje en met Ajax, heb ik begrepen. Vanmorgen is mijn zoon naar Antwerpen geweest om een eenhoorntje te kopen. En op de terugweg is hij eigenlijk gevlucht in de auto, heel klein, zo'n piepklein eenhoorntje. En we zouden om 2 uur vertrekken om naar Amsterdam te komen, maar dat kon er niet. We hebben er echt een half uurtje, of langer dan een half uur, naar het diertje moeten zoeken. Uiteindelijk is het gevonden en heeft mijn zoon gebeten, bloeden, dat was echt drama. Uiteindelijk konden we dus vertrekken en toen we hier aankwamen was er Ajax. Dat was het tweede drama. Ja. En we konden er gewoon niet langs. Nou, dus we zijn heel erg blij dat u er wel bent nu. Okay. Goed. Ja, dit jaar vieren wij 25 jaar status aparte. Best wel bijzonder natuurlijk. En het gekke is natuurlijk dat sinds 10-10-10 wij eigenlijk niet meer zo bijzonder zijn. Want eerst hadden we natuurlijk een aparte status, maar we zijn niet meer zo apart. Dan is natuurlijk Curaçao en Sint Maarten erbij gekomen met een bijzondere status. Het heeft ons langer in ieder geval, we hebben er langer over gedaan dan Curaçao en Sint Maarten. 60 jaar. Het is een heel lang proces. En ook na het verkrijgen van status apart in een hele moeilijke periode voor Aruba. Jullie weten misschien nog, 85 was natuurlijk de lager gesloten. Ik was toen 17 jaar. Je mag even snel tellen. En
ik weet nou heel goed dat iedereen zei van, nou, dat gaan we dus nooit redden. Dat gaan we dus echt nooit redden. Het wordt heel moeilijk voor Aruba. En er werd toen ook gezegd van, Aruba komt echt op de knieën terug en vraag hem om weer bij de Antillen te gaan horen. En dat is dus niet gebeurd. En ik weet nog dat ik in 86 was gaan studeren. En het heeft natuurlijk heel lang geduurd voordat men hier in Nederland, maar ook in de Antillen zelf in die tijd, dat er een onderscheid was tussen Antillianen en Arubanen. En nu zijn we weer, ik ben als Antilliaan geboren natuurlijk. En ik heb ook een tijdje op Bonaire gewoond en op Sint Maarten. En ik denk dat wij nu, na 10-10-10, dat wij elkaar misschien dichter bij elkaar zijn gekomen. Waarom? Dat vind ik heel interessant. Ja, omdat wij hebben het dus meegemaakt 25 jaar geleden. En toen waren we inderdaad apart. En dat voelden we de hele tijd ook. Zo van, we moeten nog echt gaan bewijzen dat wij dat goed kunnen doen. Alleen, zo'n beetje. En nu zit Sint Maarten en Bonaire in ieder geval zo'n beetje in dezelfde situatie. En natuurlijk, namens de regering van Aruba zeg ik dat natuurlijk, dat wij bereid zijn ten alle tijden. Als er vragen zijn, hulp, advies. We zijn er geweest, been there, done that. Natuurlijk over een hele moeilijke periode, zoals ik net zei. Maar we blijven broeders en zusters binnen uiteindelijk de oude Antillen. Mevrouw Kroes, nou was meneer Osipa hier, de volmachtminister van Curaçao. En ik merkte dat er enig ongeduld of enige sceptisch is onder sommige bewoners van de eilanden hier. Die zeiden, ja, hadden we dat nou wel moeten doen, 10-10-10, en we zijn nu 4 maanden verder. En wat brengt het ons eigenlijk voor goed? En meneer Osipa zei, ja, geduld. Er zijn nog allerlei kinderziektes, we zijn het land aan het opbouwen. Wat zou u zeggen? Ja, geduld. Dat is het meest belangrijke inderdaad. En niet alleen maar geduld. Ik denk dat de bevolking daar ook heel erg in moet geloven. Je moet het heel erg willen zelf. Ook, dus iedereen moet het willen dragen samen. Het is gewoon inderdaad, het is een lang proces. Wij zijn er nog steeds niet. Dus waar we uiteindelijk moeten zijn, denk ik. Dus, maar ik begrijp wel dat op dit moment het gevoel is van dat het bestaat of leeft bij vele mensen. Dat het, wat hebben we gedaan. Maar op Aruba in ieder geval zijn we ervan overtuigd dat het een hele goede stap was in die tijd. Wat kan het brengen, zo'n status als land? Bijvoorbeeld als het gaat om werkgelegenheid, waren er vragen, kan ik makkelijker terug naar Curaçao of naar Sint Maarten? Ja, wat kan het brengen? Soms zijn we denk ik geweest een voorbeeld van hoe het niet moet. Maar op een gegeven moment ook, zeker in het begin jaren 90, waren inderdaad heel veel buitenlanders op Aruba. En op een gegeven moment was het ook een sociale overbevolking. Bracht in die tijd, omdat we er niet op voorbereid waren, brachten de nodige problemen. Maar het heeft natuurlijk ook heel veel voordelen. Dat wij ook heel veel meer kunnen investeren in het toerisme bijvoorbeeld. Maar hoe werkt het dan precies als u zegt we konden veel meer investeren in het toerisme? Ja, op een gegeven moment hadden we natuurlijk niet de goedkeuring nodig van Curaçao als we bepaalde investeringen moesten maken. En dat was, in die tijd was het niet alleen, het was natuurlijk niet alleen een politieke issue natuurlijk, maar ja, je hebt vrijheid en je gaat je eigen koers. Ja. En dat was voor ons in die tijd inderdaad heel belangrijk. Raymond, ik zie jou knikken. Ik ben het helemaal eens met mevrouw Kroes. Ik praat dan op dit moment niet als voorzitter van de MAAP, maar als een jury Curaçao. Tot 1945, wat ik in mijn presentatie, mijn inleiding gezegd heb, spraken we over Curaçao en onderhorigen. Je bent dan ondergeschikt aan. Dus ik kan me dat best voorstellen. En ik kan me de drang begrijpen van toen de tijd door de politieke leider daar, Betty Kroes, die gezegd heeft, wij moeten het apart gaan doen. Wij moeten loskomen. Wij kenden toen de staten, of de Nederlandse Antillen met de 6 eilanden, waarbij de regering werd gevormd ook door ministers van Aruba, maar er regelmatig verschillende kabinetcrises zijn geweest, omdat als er gekozen moest worden, de stemverhouding was altijd krom, dan koos de oppositie mee met de coalitie, waardoor Aruba uitgesloten werd. Ja. En dat is iets wat je altijd pijn blijft doen. Ja. En bij de sluiting van mijn presentatie heb ik ook gezegd, we zijn uit elkaar, maar we zijn niet van elkaar af. Nee, maar we hoeven geen energie meer te steken in het bestrijden tussen aanhalingstekens. In het bestuurlijke moeten we dat niet doen. Ja. We zijn 5,5 miljoen mensen en daar moeten we het samen mee gaan doen. Ja, John. Wat mevrouw Kroes aangeeft is een heel belangrijk punt. Ze gaf net aan dat ze zei,
dat de mensen van de bevolking van Aruba eensgezind was in wat ze wouden bereiken. En als je ziet dat de heer Eman, niet de huidige premier, maar zijn vader, die was ook al, nee niet Henny is de broer, maar de vader meneer Eman, maar ook de heer Edoskien en de heer Betico Cruz, alle drie politieke leiders, die waren al de voorlopers van die status aparte en dat waren verschillende politieke kleuren. En die waren allemaal eensgezind dat dit moest gebeuren. Dus wat je zag is dus een eensgezindheid op het eiland, dat dit de koers moest zijn, dat moest gebeuren, dat ze deze kant op moesten gaan. Staan die neuzen op Curaçao dan genoeg dezelfde kant op? Ik denk dat dat niet aan de hand is. En dat maakt dat Jammer het dat soms... meneer Osippa nou weg is. Jammer dat meneer Osippa weg is, want dit Ja. is nu natuurlijk een interessante politiek debat. Die we dan met elkaar zouden kunnen gaan voeren. Maar los van de politiek heeft het wel te maken met dat je als je iets wilt bereiken, maar dat geldt ook voor Curaçaoënaars en Arubanen in Nederland. Ik heb ze vaak gezegd, toen ik in de Kamer zat, zei ik ook vaak, ik zeg jongens, als ze een voorstel hadden, ik kan het alleen maar voor elkaar krijgen als jullie unaniem achter mij staan, dan zal ik de kar trekken. En dan dien ik die motie of dat amendement in om te zorgen dat dat gaat lukken. De momenten dat we samen optrokken om dat voor elkaar te krijgen, gebeurde dat ook. Want er was er niemand die durfde te zeggen van, we gaan ze even uitspelen, want dat was dan niet mogelijk. Ja, los van politieke kleur. Precies, en dan was het los van politieke kleur en dan kreeg je ook de meerderheid mee, ook in de Nederlandse politiek, bij de verschillende partijen in de Kamer. Ja. Dus ik denk dat het heel belangrijk is wat mevrouw Kroes aangeeft. Ik denk dat dat volgens mij het harde feit is en precies de spijker op de kop. En ik denk dat zij dat misschien als vrouw natuurlijk op een hele goede manier juist kan communiceren, omdat vrouwen een andere manier hebben soms van politiek bedrijven. Kijk, now we're talking. Now we're talking. Het volk van Aruba stond achter zijn politici. Ja. Laten we het anders stellen. Het volk had politici die hun woord verwoorden. De vraag is nu, en dat voel je constant in de zaal, het lijkt net alsof de regerende partij in strijd met zichzelf is, of met de coalitie, maar het punt is, merendeels van de politici zijn de reden waarom de mensen die op Curaçao, Bonaire, wat dan ook, geboren zijn, in Nederland zijn. Hun gaan hier niet stemmen, omdat ze niet geloven in politici. Denkt u dat welk kabinet dan ook, of het een Telehuis is of Kasi Curaçao, hoe je wil noemen, een proces van verandering kan teweeg brengen bij mensen die a priori politiek apathisch zijn. Door een houding, zoals vandaag, van zoals maar Pepober, met andere woorden, spottende met het publiek. Dat heb ik nooit geleerd. Dat als je een antwoord geeft, dat je spot met het publiek. Maar ik geloof dat meneer Osippa wel serieus was in zijn antwoorden. Maar jouw vraag is dus eigenlijk aan... Mijn vraag is, denkt u dat het volk, zowel daar als hier, uiteindelijk zal geloven in de politie, de veranderingen teweeg zal brengen? Ik denk het wel, want we hebben gezien in de jaren 90, toen op de Nederlandse Antillen, toen men op een gegeven moment zei, de politici gaven aan dat zij eigenlijk op dat moment een status aparte wouden hebben voor de eilanden, dat ze de Antillen uit elkaar moest vallen, maar het volk zei nee. 89% heeft toen gezegd, we willen het niet. Op dat moment. Dus de politici konden op hun kop gaan staan. En het gebeurde ook niet. En toen is er een nieuwe politieke partij ontstaan, in minder dan een jaar. En die kwam toen binnen en die haalde een ruime meerderheid van de zetels haalde zij toen binnen. De MFK, hè? Nee, niet de MFK. De MFK. Heb je het over nu? In de 90e jaren, ik heb het over de PAR. Oh, de PAR. Ik wou geen politieke partij noemen, maar Oké. Doordat u... De PAR. Ja, doordat u vergist. Het was toen de PAR in de leider. En het was eigenlijk een samen... De PAR is toen de tijd ontstaan uit verschillende stromingen uit de verschillende politieke partijen. Bij een gemeenschappelijke visie die geleid werd door Miguel Poirier in de tijd. Maar het was de SPAR is toen ontstaan uit
Alle politieke partijen waren mensen toen weggegaan. En die zijn toen gezamenlijk, hebben ze toen de PAR opgericht. En toen Miguel Poirier naar voren geschoven als zijnde de man die dan die beweging moest gaan trekken. Maar ja. Hij was een Bonaireaan. Maar dus... Waarom is het Ja. belangrijk? Want het is voor het eerst dat wij een van de minderheidsgroepen geaccepteerd hebben als volk, als leider. Zo en was hij het. was nooit ter discussie gesteld. Nooit. Hè? En dat is het. Samen staan we sterk. En die verdeeldheid houdt ons steeds hier in Nederland van, ik ben Curaçao, ik ben dit. Nee, wij zijn wat Labat zei terecht. Wij zijn Caraïbische Nederlanders. En dat moeten wij beseffen. En daar hoort Aruba bij. Ja. Mijn vraag is dan of dat dan nu de nieuwe structuur is zoals die is, of dat gevoel sterker wordt, het vraag het aan het panel, of dat minder is, of dat makkelijker is of moeilijker nu. Ik wil eerst even reageren op bepaalde opmerkingen die gemaakt zijn in de zaal. En ik hoop niet dat John zich aangesproken voelt. Maar het verschil met Aruba is, als jij gekozen wordt om in de Tweede Kamer te gaan zitten hier in Nederland, of op een van de eilanden, laten wij niet vergeten dat je volksvertegenwoordiger bent. Het volk heeft, wij kunnen moeilijk met 16 miljoen mensen daar binnenhof gaan zitten. We kunnen moeilijk of in de Tweede Kamer gaan zitten. En op de eilanden kunnen we dat niet doen. En het is jammer genoeg dat vele politici vergeten dat op het moment dat zij daar zitten, hun eigen programma's gaan opdringen zonder te luisteren naar wat het volk wil. Ja, dat is denk ik dat een ben ik, universeel verschijnsel. ene plaats gelukkig een beetje minder dan elders. Maar ik denk dat we daar, Wacht even, ja. laten wij daar even mee, laten we het heel duidelijk die hebben. opmerking is gemaakt. Ja. Maar ik wil even antwoord op mijn vraag of jullie vinden dat het dus nu die saamhorigheid waar meneer het over heeft, of die nieuwe structuur meer kansen biedt. Mag ik even een kleine opmerking maken? Die meneer Maar, zei, mag ik ook antwoord? Ja, ik vind van Oké. wel. Ja. Ik vind van wel. Die meneer zei dat ik zei dat we Caribische Nederlanders zijn. Dat heb ik zeker niet gezegd. Oké. Want ik wil duidelijk geen onderscheid maken tussen Nederlanders. Er is één soort Nederlander in het Koninkrijk. En dat zijn wij allemaal. Oké. Ik denk dat het wel zo is, dat het wel kansen biedt. Ik denk dat we hebben gezien, zoals Aruba, en het heeft met vallen en opstaan. Ik denk dat met alles wat je doet, is het met vallen en opstaan. Dat je natuurlijk een traject, als je begint te studeren, soms is het eerste jaar heel moeilijk. En dan vervolgens, als je het stof en de codes door hebt, dan, en je beseft wat je allemaal eigenlijk in huis moet hebben om je jaartjes te halen en je diploma te halen met het doel dat je dat wil bereiken, ik denk dat je dat ook bereikt. En ik denk dat de ballast, want kijk, de eilanden die verweten Curaçao van alles. Maar Curaçao verweet de eilanden ook van alles. Ja, precies. Want zij droegen ook niet, ze gingen ook achteruit zitten en kijken totdat Curaçao in beweging kwam. Dus het is van beide één. Maar hoe voorkom je dat je elkaar bestrijdt? Dat bij wijze van spreken Sint Maarten zegt, ja, maar die achterstand die we hebben, of die slechte financiële situatie, dat is een erfenis van de Antillen. Ik bedoel, hoe voorkom je dus dat je energie steekt in dit soort negatieve Maar ik denk dat kwalificaties? Maar ik denk dat we nu, ik denk dat mevrouw... Wacht, nee. Ik denk dat mevrouw Kroes dat heel duidelijk heeft aangegeven. En ik denk dat ik het net ook heb aangegeven. Ik denk dat we nu, dat de eilanden nu in een fase zijn beland dat ze die volwassenheid, die stap naar volwassenheid nu eindelijk zelf moeten gaan dragen. Je kan niet meer verwijten, niet meer wijzen naar de ander en verwijten naar de ander. En dat je nu op je eigen bent toegewezen en dat je vervolgens nu die eigen verantwoordelijkheid zal gaan moeten dragen. Dat is ook wel wat minister Donner zegt, hè? De bal ligt nu daar, bij de eilandsregering. Maar en hier. Maar ik zag net iemand die nog iets wilde vragen. En hier. Oh, die meneer. Oh, hij heeft geen microfoon. Ik hoor heel veel dingen. Ja? Eén simpele vraag. Wanneer gaan wij dan beginnen met samenwerken? Wanneer gaan we zeggen van, hé jongens, laten wij allemaal samen gaan staan. Hé, alle handen in één politiekorps en geen van het politiekorps Curaçao, Sint Maarten. Nee jongens, gewoon samenwerken. Wanneer gaan we dat dan doen? Mag ik als toevallig, Elton, ik ben het... Ja, even stilte graag.
Elton, ik ben het helemaal eens met jou. Maar het is jammer dat de bevoormachte minister weg is. Maar als er één deel is waar er ontzettend close samengewerkt zal worden, dan is dat het gedeelte van justitie wel. Ja, soms tegen wil en dank. Ja. Rechtshandhaving. Rechtshandhaving. Maar daar zit Nederland dan bovenop. Maar ik wil heel even mevrouw... Het is tijd voor wat muziek. En kom erbij, niet zomaar van een dame. Dilea Gums wil ik aan u voorstellen. Ja, dit is hij. Ja. Zie? Dilea Gums. Dilea, vertel even wie je bent, wat je achtergrond is en wat je voor ons gaat zingen vanmiddag. Ja, ik ben Dilea Gums, ik ben Curaçaose. Achtergrond, ja, qua muziek zing ik al sinds ik heel klein ben. En in allerlei kerkkoren, gospelchoirs, kleine bandjes. Ik heb ook meegedaan aan Caritumba. Dat is het Tumba-festival voor tieners. Ook Cantador Mayor, dat is de CEU-festival. Dus ik ben echt iemand van mijn cultuur. En vandaag ga ik 2 nummers zingen. Aboso, die kennen jullie vast wel, dus mogen jullie meezingen. En mijn eigen debuutsingle, Mintina di Sconde. Ik heb er niets aan toe te voegen. Ga je gaan. Muziek, alsjeblieft. Zing mee. Enter mi alma, enter mi vida, tasina mi tastima. Goed zo. Taboso mi estima, pau tur circunstancia, y tena mi morto, lo mi sigi stimavo, aboso, aboso, enter mi alma, enter mi vida, tasina mi tastima, quizá boso mi estima, wow, tu circunstancia, y tena mi morto, lo mi sigi stimavo, aboso, aboso, y dialo mi honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche, mare porta un vez, mi por entregabu, tur mi corazón, y dialo mi honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche, mare por favor un vez, mi por entregabu, tur mi corazón. Cuenter mi alma, cuenter mi vida, tasina mi estima, y taboso mi estima. Paudi tur circunstancia, y tena mi morto, lo mi sigi stimavo coração. Aboso, aboso. Que dia lo mi honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche mes, mare por favor un vez, mi por entregabu, tur mi corazón, y dialo mi honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche mes, mare por favor un vez, mi por entregabu, tur mi corazón. Dank u wel. U bent geweldig. Nou, qua
is eraf. Ik ben een beetje nerveus. Maar ik doe mijn best. Ik ga nu mijn volgende nummer voor jullie zingen. Dat is mijn debuutsingle. Het heet Mintina di Sconde. Ik heb niks te verbergen. Het is een liefdesnummer. Het gaat over het gevoel dat je hebt als je eenmaal de ware hebt ontmoet. Als die eindelijk is gekomen. En het is tevens een ode aan onze mannen. Onze paliki brachas. Heer het, maestro. En het is een swingend nummer, dus klap mee, dans mee, alles mag. Posa quanto tempo ma guarda, guarda, guarda riba po. Posa quanto via mia sogna, sogna, sogna cubo amor. Por fin mi paciencia gana gloria. Sonha realizar para conquistar mi corazón, con ternura y fervor, mi corazón y sinceridad, a vomita entregar, vivo uma namorada, de braça que duchita, mintina esconde mi amor. Niks te verwerken, een stapel gek op jou. Goed zo, geweldig. Esconde a uomi tambe osali quero com mi amor a cosa con caricia mi sarupa mi estimula mi ora mi ta dentro brasa ai mi ta sinti mi feliz Pote tapadera di mi huella, el flam di mi candela. Angelande en shelutan besa, kuta di boma enamora. Bota mi stropi di abeja, mi pali kibracha. Eso, strong, strong. Nu wachten. Who's this? Leia. Je weet toch? Turdía mi vida largo cubo. Por fin mi paciencia gana gloria. Y mi sueño a realizar. Sushi, mi ta corresponde. Bracha. Strong, strong. Ik zie verschillende paliki brachas vanmiddag. Kom op. En zo. Links, rechts. Geweldig, geweldig publiek. Tambe postali quero com mi amor a cosa con caricia mi sarupa mi estimula mi ora mi ta dentro brasa ai mi ta sinti mi feliz bote tapadera di mi huella e flam di mi candela Kuta di boma enamorar. Bota mi stropi di abeja, mi pali kibracha. Oké. En nu weer wachten. Who's this? Leia. Je weet toch?
Turtía mi vida largo cubo. Por fin mi paciencia gana gloria y mi sueño a realizar. Sushi, mi ta corresponde por amor. Tui, stropi di abeja, flam di mi candela, tapadera di mi huella, mi paliki bracha. Dank u wel, geweldig publiek. Nog een fijne middag. Dank u. Hey. Lea Gums. Die Lea, nog heel even, waar kunnen we jou vinden? Facebook. Op Facebook, op YouTube. Waar kunnen we je muziek vinden, kopen? Dat komt binnenkort op YouTube. En ja, ik heb maar een single uit, dus de volgende die komt eraan en daarna komt een CD. Dus hou me maar in de gaten op Facebook. Bing, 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 tiene mi mano. Bing, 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 bota mi romano. Bing, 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 bang, trago un pan. Bing, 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 pa no llorar mañana. Bang kasnang, bang skolnang, bang kaya bang forma cadena, bang punda, den otra banda, bang bang bang, lanta nostera. Bing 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 bomes, tabomes. Bing bing bing, no queda robes. Bing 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 bang serán capes. Bing bing bing, pa no llorar después. Banden hofi, banden kunuku, ban ribatera, ban forma cadena, banden comercio, banden gobierno, ban ban ban, lanta nostera. Bing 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 miravo, bing celebra cosecha di terra. Bing, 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 viva feliz, junto y unidos, baudinos bandera.